wil in jou pa visie. Ik wil in jou pa visie. Stressvolle dagen, wat voel ik? Dat stressvolle dagen, wat voel ik? Ik zeg ik wil in jou pa visie. Ik wil in jou pa visie. Dat stressvolle dagen, wat voel ik? Stressvolle dagen, wat voel ik? Wat beginnen als jong klein stukje mens is nou. Ik wil groeien en bevolkte mij. Een bad bitch, een rechte onbeschofte mij. Ze bezocht dat dat schilliet ik heb opgekregen. Zij is geworried door die knees en die bokken. Zij is heel bekommerd met die phones en kolen rokken. Zij ach please, baby, kom bij. Hoe kunt eens op die weed en die okka uit. Wie weet waar ze op gaat eindigen. Gaat samen op je niet. A few moments later. Team for sure.